ik je ook sowieso laten horen over die Wakalibi. Wat was de inspiratie van dat lied, weet u dat? Nee, dat lied is geschreven. Dat lied is geschreven door Ramon Stein. Ramon Stein kwam bij toen hij was ook politieman. Hè? Ja. Hij is gepensioneerd inspecteur. Hij was op Bronsweg. Lobby ging daar spelen. En wat velen niet weten, als je Ramon Stein zo ziet, dan denk je van, maar zo'n kopro man, vaak om in de man dat. Ja. Ramon Stein, zijn moeder heet Agnes Landveld. Aha. Zijn vader is een half Duitser. Daarvan die man zijn kleur. Zo'n kleur, ja, ja. Dus mina omluti. Toen zei hij van omluti, wie wou naar oma lobby. Ik zeg, dan kom je maar. Maar je bent op Bronsweg, hoe kom je dan over in Paramaribo? Ja. Ik zeg, dan ga ik overplaatsen, je vragen toch. Wauw, zo graag wilde hij Ja, in de band tuurlijk. zijn. Ja, ja. Toen is hij nog ongeveer een aantal maanden daar gebleven. En dan overgeplaatst in Paramaribo. Zo kon hij mee in de band. Zo Ja. kon hij mee. Toen hij dat lied schreef, kwam hij bij mij. Ik heb je gezegd, een muziekleraar zat naast mij. Om Luti me schreef een pokoe. Ja. Ik zeg, oké, kom hier aan pokoe. Ik zie je pokoe met dat Ramon. Ik denk dat het beter zou zijn if ik pokoe kies om een carrière. Dus zei je, man, maar om Luti, hoe koor? Ik zeg, ja. Ik zeg, zing. Toen heeft hij gezongen, heb ik herhaald wat hij gezongen heeft. Heb ik herhaald als koor. Ik zeg, maar dit is het. Ja. Zeg maar, ik blijf weer. Bingo. Zo zijn we gaan oefenen. Is Wakalibi ontstaan. En het is van 1980? 81. 81, oké. Ja, ja. Toen wij in 81 onze tweede maxi-single. Eerste maxi-single heet Pongo Pongo. Ja, zag Dat ik ook. Ja. Heb ik gezongen, geschreven en gezongen. Heb ik, dit was mijn keus. Van, ik zeg, ik heb geen goede liederen. Op het ogenblik, Mala jij ook niet. Maar Lando van Kal heeft 2 goede. Ja. Ramon Stein heeft 1 goede en Robbie Trice 1 goede. Daarom heet die maxi-single Tekesa Mama Oké. van Robbie Trice. Ja, ja, ja. Mala was boos natuurlijk, want hij wilde zingen. Ik zeg, nee, wat moet met dat je goede hebt? Dan gaan we weer Desnoods, zingen. jongen, zing je alle voor. Ja, ja, ja. Maar nu heb je niet. En we moeten naam maken. Ja, ja. Toen was het naam maken. Namaken, ja, ja. Het ging niet alleen om geld. Ja. Bij opname heb ik aan Amigo gezegd, we hebben een soul. Soul? Ik zeg ja. Maar dat was toen ook populair, toch? Maar soul op Kaseko maxi single. Dit hoor ik voor het eerst. Ik zeg, Landveld Ludwig is dubbel L toch. Is een unieke manier. Dan wil ik iets unieks doen. Ja, maar nee, maar. Nee, maar meneer Lutima, dat gaat niet op. Ik zeg, oké, laat het maar. Vrijdag aanstaande gaan we Ramon begeleiden. Dat was Songfestival. Met dit lied. Ja, Songfestival? En dan wil ik het horen. Welk songfestival was dat? Het was zo'n festival van 1981 op wat dingen. Beat Pavilion. Beat Pavilion was dat. Beat Pavilion was dat, 1981. Dan wil ik het horen. Toen we play op weer nog. Dat is nou poco. En dan poco dat gudo amigo.
Want het is verkocht op maxi-single, op single en op LP. Men stond in de rij om het te Om het kopen. te kopen. Ja, Ja, vanwege die tekst. Want alles maar bij brief, dat gaat dan nog wat terug. Terwijl het een geschreven Ja, stuk ja, ja, is. ja, ja, ja. Ja, ja. Het lijkt Oké. zo een waar verhaal te Ja, zijn. ja. Ja. Oké. Maar nu jumpen 20 jaar verder in de tijd. Maar ja, natuurlijk na Satori Ego. Ja. Maar Umalobi is in Santigro opgericht. En kwamen jullie in de jaren 60 al in Paramaribo om op te treden? Ja. Ja. Onze, ik lach erom. Onze eerste optreden in Paramaribo was aan de Mayo Steak. Oké. Mayo Steak La Tour, hè? Wel, zus, dan zal ik je iets vertellen. Zo tegen 12 uur Smiddags? begonnen, nee, S'avonds? Oké. begonnen die belhamers van La Tour met stenen gooien op die stenen gooien op ons. En op het dak. En ook zo kan je compleet zo mooi ja. En welk jaar was dat? Dat Uw was eerste optreden? iets van 66 Oké. in de buurt. En het was een paidansi, orgadansi? Orgadansi. Orgadansi, ja, Dat ja. was onze eerste optreden in Paramaribo. Toen niet meer. Dus na die eerste keer zijn jullie niet meer gegaan? Nee. Omdat jullie Tot bang dat- waren van die stenen? Totdat ik in 1969 had besloten samen met een van die namen Eddie Menig, hè, Ja? om een zogenaamde excursie toen, hè, Ja. uitstapje, Je uitstapje, te ja. organiseren naar Marshaldorp. Oké. En we hadden het niet gemaakt. Lassie. Toen zei ik hem, luister. Laten we bij Moorman gaan. Die man heeft een behoorlijke tent daar, kunnen we huren. En dan iets organiseren met Umalobi. Ze zei van, no man, oh las baka man. Ik zeg, man, laten we proberen. No man, Luti mami no doe mee morgen. Ik zeg, oké. Heb ik mijn broer bijgehaald. Mijn broer was ook politieman. Oké. Ben ik bij Moorman gegaan. Ik zeg, pap, Mamori, ik wil jouw zaak huren om muziek te maken met Umalobi. Umalobi? Ik zeg, ja, band uit Santigro. Ja man, nou, kerkje. Ik zeg, Pamori, nog 50 kolom op je. Hè? 50? Kono. Was geld toen. Ja, ja, ja. ja. Zo hebben we opgetreden in 1969 voor het eerst bij Pamori aan de Christopher Keijzenstraat. Oké. Meneer Hoefdraad, die ook een zaal had aan de Christopher Keijzenstraat. De minister Hoefdraad, zijn vader, Oké. hij was zo'n jokkie toen. Hey, Ja. Gilmore was zo'n Ja. jokkie. Die kwam bij mij en zei, meneer Langveld, ik heb gehoord, je hebt vijf daar bij dingen, man, Pamori man. Heel druk, mooi. Maar ik heb ook hier een zaal. Wil je niet hier komen? Ik zeg, laat me het even zien. Bolko Hoofddraad. Op de hoek van de Herman Steenbergstraat en de Krugwelkerkenstraat. Oh ja, hier is ook mooi, ja, maar... wat vraag je ervoor? Ik zeg, luister. Ik vraag 50 gulden. Maar als je me garandeert dat je elke week danst, dan is dat tientje van jou. Dus je krijgt bij elk optreden van Umalobi hier een tientje. Dan kan je me 40 geven. Ik, dan kan ik 30 SF per week maken. Money. Wat kost een bal 50 kilo rijst? 18 SSD. 18 SF. En dan heb ik 30. Ja, money. Ben ik niet meer naar Moorman gegaan, toch? Maar zelf niet meer, toch? Ja. Ja, want daar kreeg je weer geld, ja. Kwam er een vriend van me, die had een winkel aan de Roosendaalstraat, die zei van, elk krat bier dat je verkoopt, heb je een gulden. Een bak soft, heb je 50 cent. Waar zou ik dat ding betrekken? Bij die man toch?
Tuurlijk. Juist. Ja, ja. Zo begin Oma Lobby te groeien. Tot 1977 hadden we onze eerste optreden live op televisie. Oh, op STVS? Guido Meijer was presentator. En wat voor MC. show was dat? Oma Lobby. Dus gewoon de hele show was voor Oma Ja, Lobby? ja. Ja. Had je voorzanger. Deze man was voorzanger. Ik was ook die dag voorzanger. Cornelis Pinas. Ja. Voorzanger. Was ook voorzanger. Malamena, Ewald. Maar waar zullen die beelden zijn? Nee, die beelden zijn er niet meer. Deze man had een heel mooi lied gezongen die heel populair is geworden. Tok Tok You No Love Me. Oké, ken ik niet. Ken je niet? Nee. Oh jee. Ja. Zo hebben we opgetreden, live opgetreden. Om terug te komen dat ding van die stil. We moesten dus dat ding promoten. Ja. Toen kwam deze man die werkte daar. Zeg, meneer Van der Voet. Waar nu Burger King is, daar was de zaak Henk van der Voet. Oké. Die wil een lied hebben. Hij kan ervoor betalen. Het moet gaan over stil. Want stil is gekomen in Suriname, eerste motorzaag. We hadden geen motorzaag in Suriname. En als Oma Lobby een lied kan schrijven en het optreden, dan gaat hij iets goeds voor jullie doen. Meneer Landveld, aan u de opdracht om dat lied te schrijven. Ik ben niet geweldig, let wel, ik ben niet geweldig, maar je kan een inspiratie krijgen. Ja, ja, ja. En dan moet je het benutten. Ja. Op het moment dat je het krijgt, moet je een kleine tape bij je hebben of je moet het vastleggen. Ja. Zo heb ik dat lied geschreven. Alla kondre man ke bouw oppo, luku na stilstaan in serna akong. Voor Henk van der Voet ako mopo, as a yepi wi nanga bong, nanga bong. Nanga de gong, nanga bong. Alla kondre man ke bouw oppo, luku na stilstaan in serna akong. Voor Henk van der Voet ako mopo, as a yepi wi nanga de bong, nanga de grond. Hier kon de man ke bouw oppo, luku di stilstaan asana ako. Voor Henk van der Voet ako motu, as a yepi ku de bong ku de go. Wolo wolo by that still. Stil, wolo by that stil. Het apokwet draai radio. Apokwet draai televisie. Met voorzang van, natuurlijk van Lutie Landveld. Ja. Ja, dat ben de propaganda voor stil. Voor stil, ja. Hebben we gehad deze hemden, hebben we gehad petten. Allerlei dingen hebben we gehad. Een Dus uitstapje. eigenlijk was Stil de sponsor dan van Oma Lobby. Ja, op dat ogenblik. Totdat in 1978 Oma Lobby Gwe. Oh, dus 1960 tot 1978. Oma Lobby Gwe. 77 na live optreden Oma Lobby Gwe. Oh. Heb ik gedacht, maar